Ja, hallo en welkom bij de Maastrichts Beste Studentverkiezing. Wat wij hier vanavond gaan doen is, wij gaan 15 disputen, en pas op, dat zijn geen studentenverenigingen, dat mag je niet zeggen, die gaan strijden om de titel van Maastrichts Beste Student. En die hebben daarvoor allemaal een afgevaardigde naar het strijdtoneel gestuurd. Die kandidaten hebben allemaal één ding gemeen. Het zijn geen Limburgers, maar ze gaan ons wel laten zien hoe goed dat ze het Maastrichtse specifiek kennen. Nou, we gaan dadelijk beginnen met een aantal kennisvragen, maar voordat we dat gaan doen, ga ik ze natuurlijk eerst even voorstellen. Het zijn er nogal wat, dus hou je even vast. Ja? Nou, voor het dispuut Red Devil hebben we Esther Kallicharan, 17-jaars geneeskunde. Hockey is haar lievelingssport, maar ze gaat ook graag en vaak op wintersport. Ze komt uit Eelde en daar heeft ze vermoedelijk ook haar geluksstok vandaan die ze bij zich heeft. Hebben we voor Dispuut Nexus hebben we Ralf Stassar, geneeskundestudent, komt uit Huizen, houdt van zingen en heeft in een supermarkt gewerkt. En hij heeft ook 4 maanden in Australië gezeten en hij heeft daar gesurfd en naar ik begrijp weinig meer dan dat. Geef hem een applaus. Ralf! Dispuut Minks. Esther Bloemheuvel, 5e-jaars geneeskundestudent. Zij heeft actief geturnd in Sint-Oederode en sinds ze in Maastricht studeert doet ze dat elke vrijdag in Best. Ze heeft altijd heel veel getennist en veel hard gelopen en zij heeft haar jeugd, ja, daar kan zij ook niks aan doen, in Schijndel doorgebracht. Geef haar een applaus, Esther! Dispuut non de Juke hebben we Sjoerd de Faber. Hij is 3e-jaars student geneeskunde en hij spuit graffiti. Hij vindt dat zelf kunst. Andere mensen vinden dat blijkbaar niet. Dan hebben we voor dispuut Ipse Dixit hebben we Joy van Vught. Zij is 2e-jaars geneeskundestudent en zij komt uit Os. En zij hockeyt graag. Als dat geen cliché is, kan ik er ook niks over zeggen. Nee, het maakt niet uit, het zij je gegund. Geef haar een applaus, Joy! Dan hebben we voor dispuut Adelphi hebben we Jonna Luiten. Zij is 2e-jaars student aan het University College. Zij komt uit Vught en ze houdt van koken en bakken. En ze maakt veel plezier met haar jongere zusje en broertje. Koken en bakken is blijkbaar een hot item in de Maastrichtse studentenwereld. Maar ook jij, welkom. Voor dispuut Trega hebben we Servé Hermans. Hij is 5e-jaars geneeskundestudent. Hij voetbalt soms, speelt graag gitaar en zit ook in een band. Met veel succes neem ik aan. Jazeker, zegt hij, dat is mooi. Geef hem een applaus. Voor dispuut Nos Ergo hebben we Sophie Boshuizen. Zij wordt Jos genoemd door haar dispuut en zij doet de European Studies. Daarin is ze 4e-jaars. Voor dispuut TSG hebben we Tim van Etten. Hij is 3e-jaars geneeskunde en hij heeft de ziekte van Crohn. Tim vraagt graag de aandacht voor deze ziekte, vandaar deze hele korte biografie. Geef Tim een warm applaus. Voor dispuuttopaas hebben we dan Petra Linzen. Zij is 6e-jaars student rechten, heeft al een bachelor in gezondheidswetenschappen gehaald. Ze hockeyt en ze vervult een bestuursfunctie bij de Vrouwenrechtswinkel in Maastricht. Geef haar een voorzichtig applaus. Voor dispuut Bravado hebben we dan nog Guido Thijssen. Hij is 2e-jaars student van International Business. Hij voetbalt graag en hij gaat ook net zo graag op wintersport. En daarnaast vindt hij het leuk om met vrienden af te spreken en uit te gaan, zoals de meeste mensen op deze planeet. Guido, welkom. Voor de speedstoorraad hebben we dan ook Mark Romein. Hij studeert nu kennistechnologie, is 3e-jaars. Dat schijnt een nerdstudie te zijn, kennistechnologie. En hij is daarnaast, heel frappant, lid van de Nederlandse Poedelclub. Alhoewel ik het idee heb dat hij zichzelf niet aangemeld heeft. Toch, Mark, hartelijk welkom. Dan voor dispuut Le Must hebben we Suzanne Dedden. Zij is 4e-jaars geneeskundestudent. Ze komt uit Breda, maar ze heeft vrij lang in het buitenland gewoond, in Oman zelfs. En daarnaast heeft ze ook nog goed gezwommen, vooral in Brabant, want ze is namelijk Brabants kampioen zwemmen geweest. Geef haar een daverend applaus.
Omega is Tom Willems aanwezig. Hij is... dit is zijn laatste week in Maastricht en hij heeft zijn master afgerond. Hij is derdejaars lid en verhuist volgende week naar Rotterdam. Op de een of andere manier leidt dat tot grote hilariteit hier in de zaal. Ik weet niet precies waarom. Tom is gewoon een hele populaire jongen. Geef hem dan maar een applaus, dames en heren. En dan, last but not least, hebben we voor dispuut Rits Rut Gouwmans. Zij is derdejaars student aan de Hoge Hotelschool. Zij hockeyde vroeger, is daar toch mee opgehouden. Komt uit het dorpje Beek. En dan niet Beek hier in Limburg, maar Beek en Donk in Brabant. En ze heeft een half jaar in Mallorca gestudeerd. Ook frappant, is toch een stukje culturele binding. Zij is vroeger dansmarieke geweest. Wie onze kandidaten zijn, gaan we natuurlijk snel verder met het eerste spel. Het eerste spel is een kennisquiz. We gaan straks 14 vragen stellen en die zijn multiple choice. De kandidaten mogen straks allemaal hun antwoord geven. En voor elk goed antwoord krijgen ze een Maastrichtse ster. Die worden bij elkaar geteld. En wie de meeste sterren heeft verzameld, die zit goed. Wie de minste sterren heeft, die heeft een probleem. Want de 3 met het laagste sterrenaantal, die zullen ons gaan verlaten na deze ronde. Kandidaten, zijn jullie er klaar voor? Let goed op, luister vooral goed. En jullie hebben niet veel tijd om te antwoorden, dus maak snel een beslissing. Daar gaan we. Vraag nummer 1. Wat is de duurste winkelstraat in Maastricht qua oppervlakte? Is dat A, de Stokstraat, B, de Grote Straat of C, de Grote Gracht? Nou, laat de antwoorden maar even zien. Ik zie... Nou, Servé heeft zelfs een tekening gemaakt. Nou, dat siertje, helaas heeft je niet geholpen bij het goede antwoord. Dat was namelijk B. Ja, de Grote Straat, inderdaad. Vraag 2. Wat is de Latijnse naam van Maastricht? Is dat Mosae Forum, in Mosae of Mosae Trajectum? Dus A is Mosae Forum, B is in Mosae of C is Mosae Trajectum. En miljarden jongens, dat doen jullie heel goed. Heeft er toch iemand opgelet in de les? Allemaal goed, iedereen een ster. Ja, dat is lekker makkelijk. Noem de 2 rivieren die door Maastricht stromen. Zijn dat A, de Maas en de Jeker, B, de Maas en de Rijn of C, de Maas en de Waal? We hadden toch moeilijkere vragen moeten verzinnen. Alweer een ster voor iedereen. Geef ze een applaus, dames en heren. Vraag nummer 4. Op welke hoogte boven NAP ligt Maastricht? Is dat A, op ruim 52 meter, B, op ruim 82 meter of C, op ruim 94 meter? Nou, iedereen die iets anders had dan C mag het bordje helaas weer omlaag doen. Jullie hebben het niet goed. We hebben niet veel winnaars, hè? Dat zijn er maar 2. Nou goed, bijna iedereen heeft 2 sterren. Even kijken, Nozergo, Ipse Dixit en Bravado hebben er 3. En Red Devil inderdaad, die moet even bewegingen gaan maken, want die heeft er nu wel 2. Goed. Gaan wij verder met vraag nummer 5. Waar staat de TFAF voor? En dan bedoelen we de afkorting TFAF natuurlijk. Staat het voor A, the European Function of Art Fair, B, the European Fair Art Function of C, the European Fine Art Fair? Ja, iedereen heeft het goed. Daar mag best voor geklapt worden. Komen we bij vraag 6. Die vergt al iets meer kennis van het Limburgse. Dat is de vraag namelijk, wat is de grootste carnavalsvereniging van Maastricht? Is dat A, de Gulmennekes, B, de Tempeleers of C, de Bokskes?
Daar sta ik dan met mijn grote mond. Allemaal goed? Nou, gaan wij ondertussen verder, terwijl daar geknipt en geplakt wordt, met vraag nummer 7. Die zal ook niet te moeilijk zijn. Nou, sterker nog, ik ga het wat moeilijker maken, want jullie hebben me te veel goed. De volgende wordt even niet multiple choice. We gaan er gewoon een open vraag van maken. Ik wil graag op het bord hebben van jullie de naam van de burgemeester van Maastricht voor Onno Hoes. De naam van de burgemeester van Maastricht voor Onno Hoes. Nou, nee, ik weet niet wat daar staat, maar daar staat geen Gert Leers. Ja, dat is Bram Leers, dat is zijn broer zeker. Nee? Ja, ik heb een beetje dyslexie, dus het kan zijn dat het niet helemaal correct gespeld is. Zijn dat überhaupt letters? Wat staat daar joh? Oh, ja, nou, er staat in ieder geval Leers. Ja, ik weet even niet, Een voorletter is G. Dat is G. Ja, nou, die tellen we dan nog goed. Sjoerd, jij hebt Bram Leers. Daar heb ik toch iets meer moeite mee, want dat is toch echt een andere man, ben ik bang. Een halve ster? Ja, nee, ik ga hem toch fout rekenen. Het is al te makkelijk. Maar hoe kom je bij, hoe kom je bij Bram? Bram is het eerste wat in me opkwam. Dat lijkt mij een prima redenering. Joy, jij had helemaal geen idee. Nee, sorry. Nee. Ik ben een Ossenaar. Oké, nou dan zijn jullie met z'n tweeën helaas de enige ongelukkige zonder ster. Goed, we gaan dit even volhouden met die open vragen. Dat is veel leuker alles. Maar om jullie schrijfkunsten te bewonderen, wil ik van jullie hebben het Maastrichtse woord gazet. Wat betekent dat? Wat betekent het Maastrichtse woord gazet? Kijk, nou wordt het leuk. Pils! Ja, jij zit in ieder geval goed. Het goede antwoord was krant, maar doe ze nog niet weg, want hier wil ik even van genieten. Je hebt stoel. Kun je dat misschien even toelichten? Ja, nou, ik dacht zitten, zetten, gazet, dan zit je erop of zo. Ja, ik weet het niet. Nou oké, daar kan ik me nog iets bij voorstellen. Nou, vraagtekens. Het gasfornuis, Sjoerd alweer. Ik dacht van het enige gerecht is het gazet. Ja, oké. Nou, en dan wil ik ook... Want er staat hier achteraan... heeft iemand... Ja, write what you know, zeggen ze altijd. Hè? En hier achteraan zie ik pils. Gokje? Of heb je gewoon dorst? Ja, eigenlijk ook wel. Oké, nou misschien dat we dat dan... Ja, jullie hebben allemaal dorst. Komt de volgende vraag. Ik neem aan dat jullie wel eens tv kijken allemaal. Tussen alle bedrijvigheid die jullie natuurlijk hebben in het Maastrichtse dorp. Hoe heet het karakter van Angela Schijf in Flikken Maastricht? Goed. Het valt door de bank genomen nog mee. Het zal een heel aantal van jullie verheugen dat de regie net besloten heeft dat alleen Eva ook goedgekeurd wordt. Maar het volledig goede antwoord is Eva van Dongen. Goed gedaan, Esther. Eva Wolf helaas, die bestaat niet. Ja, soms is het beter om minder te schrijven. En dan helpt die tekening op een gegeven moment ook niet meer. We blijven het interessant houden met de open vragen. En dan moet er nu iets komen waar jullie toch redelijk op moeten kunnen scoren. De vraag is namelijk, wat is het kleinste café in Maastricht? Ik heb het al gezien, we kijken even rond. Tim, zou je me even kunnen vertellen wat daar in godsnaam staat? Want ik kan het echt niet lezen. De feestfabriek. De feestfabriek. Oké, goed. Nou, dat is dan de verloren moeite, want dat is helaas niet goed. Het goede antwoord is de Mondriaan. En in het kader van de gemakkelijkheid zullen we alles wat lijkt op Mondriaan, zoals Moriaan, in de Moriaan of dat soort varianten, ook goed tellen. De take-two is het helaas ook niet. Dus hou even alles omhoog wie Mondriaan had en dan kunnen we dat meetellen. Wij gaan ondertussen verder met vraag nummer 11. Dit is ook weer een cafévraag. En dit keer zijn we niet op zoek naar de kleinste, maar naar de oudste kroeg in Maastricht. Hoe heet de oudste kroeg
in Maastricht. Ja, ik zie alweer het populairste antwoord van vanavond, het vraagteken staan. C'est la vie is helaas ook niet goed. Hallo Maastricht, niet zijn. MSV Tragos is volgens mij niet eens een officiële kroeg. Maar moet kijken, wat hebben we nog? Rekko? Rekko? Nee, het goede antwoord, zoals velen van jullie vermoedelijk al gehoopt hebben, is in de Vogelstruis. Dus alle varianten daarvan. Nou, vooruit, nog één meer keuze dan. De volgende vraag is: in welk jaar is het verdrag van de euro getekend? Is dat 1993, 1991 of 1992? Dus antwoord A, 1993, antwoord B, 1991 of antwoord C, 1992. Het goede antwoord is inderdaad 1992, antwoord C. En dan gaan we naar de laatste vraag. Die heeft namelijk ook te maken met het verdrag van de euro. De vraag is: op welke locatie werd het verdrag getekend? Ja, begin maar te schrijven. Ja, ik weet het goed gemaakt. Aangezien, ik wacht nog even op de laatste. Verdomme, iemand heeft het goed. Jij bent, jongen! Servé, pak hem. Chateau. Ik denk, als niemand hem goed heeft... Ja. Nee, kan is niet Chateau neer kan. Dat zijn toch twee verschillende dingen. Nou, dan wordt het dus tijd om de jury even erbij te roepen en te kijken welke disputen de minste punten hebben. Dames, als jullie even deze kant willen uitkomen. Of dame, de voorzitter van de jury op dit moment. Kan jij mij even al de eerste naam geven van een dispuut dat gaat vertrekken? Dat zal Nondejuke zijn. Want die hebben hoeveel punten? 5 punten. Ah, dat is wel jammer. Nou, mogen we dan toch een applaus voor Nondejuke? Ja, nou. Vertegenwoordiger mag nog heel even blijven zitten, want er zijn natuurlijk nog meer disputen die minder punten hebben. Wie zijn dat nog verder? Ja, daar is het spannend. We hebben een gelijke stand bij TSG, Topaz, Nexus en Ipse. En van die 4 zullen er nog 2 weg moeten. Ja, willen die 4 even gaan staan? Pak jullie bordje erbij. Wat we gaan doen is, jullie gaan gokken hoeveel inwoners Maastricht had op 1 april 2011. En de 2 die er het dichtste bij zitten, die mogen blijven. En de 2 die er het verst vanaf zitten, die moeten helaas mee weg. Goed, zijn jullie er klaar voor? Nogmaals de vraag: hoeveel inwoners had Maastricht op 1 april 2011? Ja? Oké, laat ze maar zien. Ja, nou, dat ligt niet ver uit elkaar. Volgens mij denkt iedereen dat het 120.000 is. Dat klopt best heel aardig, moet ik zeggen. Het officiële antwoord is iets meer dan 119.000. En dat betekent dat de 2 heren die 119.000 in hun antwoord hebben, mogen blijven zitten. Jullie kunnen weer gaan. En de dames, helaas. Ja. En Sjoerd, geef deze 3 nog een denderend applaus voor het meedoen. Dankjewel, jongens. Goed. Dat was onze eerste ronde. We hebben de eerste afvallers gehad. En we gaan nu snel verder met de tweede ronde. De pleetjesronde, zoals ze dat in Maastricht zouden zeggen. Wat we in deze ronde gaan doen is, we gaan een plaatjes kijken van een bekende Maastrichtenaar. En dan stellen wij aan jullie de aloude vraag: wie is dat? En dan gaan we, dat gezegd hebben, snel door naar deze ronde die 2 afvallers zal hebben. Dus zo dadelijk zijn jullie nog maar met z'n 10. Zijn jullie er klaar voor? Goddank zijn jullie helemaal enthousiast. Dat scheelt. Goed, dan gaan wij naar ons eerste plaatje. We beginnen even rustig aan. Wie is deze meneer? Ja.
Fabrizio is inderdaad de naam van deze meneer. Geef ze een applaus, dames en heren. Gaan we naar de volgende. Wie is de meneer die we nu in beeld zien? Ja, allemaal RTL Boulevard-kijkers. Helemaal goed. Onno Hoes is zijn naam. Ja, dat mag best wel een klap worden. Nou, so far so good. Volle punten voor iedereen. Dan gaan we naar de derde. Die zal misschien iets meer problemen opleveren. Wie is dit? Ja, ja, ik zie slechts 2 goede antwoorden. Het is inderdaad rector magnificus van de universiteit Gerard Mols. Gaan we door naar de volgende. Alweer een man. Ja, nu wordt het... Chef niet, nee. Chef-kok Joep. Prachtig. Nee, het is geen chef-kok en het is ook niet Joep. Het is Hans van Wolde, de chef-kok van sterrenrestaurant Beluga, inderdaad. Dus chef-kok Beluga tellen we goed. Kokkie, dat is me iets te algemeen. Hans van Beluga tel ik ook goed. Hans, nou vooruit. Beluga-chef vind ik ook nog in orde. En de rest heeft pech. Gaan we verder. Deze man is iets ouder. Nee, Sint Franciscus is het helaas niet, Ralf. En Esther, daar kan ik vrij verder. En dan voor de rest is het inderdaad Sint Servatius, of Sint Servaas, zoals hij genoemd wordt. Sterren voor iedereen behalve de eerste rij. De volgende foto. En dit is niet 1, maar 2 mannen. Oh, het wordt echt met elk bordje beter. Even kijken. We hebben hier de gebroeders Co. Nou, die waren het niet. Dus dat moet ik je helaas... DJ's, dat is... het waren inderdaad DJ's, maar alleen DJ's is natuurlijk te weinig. Het vraagteken gaan we ook niet goed rekenen. Jos en Henk, helaas, moet ik ook fout rekenen. Het zijn de DJ Feestfabriek, oftewel de Shaken DJ's. Snel door naar de volgende vraag. Wie is deze man? Ik zie zijn voornaam, ik zie zijn achternaam, ik zie ze allebei al. Inderdaad, dames en heren, Boudewijn Zende. Iedereen heeft het goed. Deze volgende meneer, daar moet je altijd voorzichtig mee zijn. Wie is dit? Ja, allemaal goed. Dan gaan we verder met nummer 9. Dit zal ook weer een iets moeilijker zijn. Wie is de volgende meneer? Kijk, dat is altijd jammer als er eentje is die het niet heeft. Tim, hoe kom je bij Dave? Ja, dat is die vent die altijd de broodjes hamburgers en zo bakt bij de feestfabriek. En ik vind dit hem wel erop lijken. Dus ik dacht... Ja, maar helaas. Je hebt weinig foto's laten maken. Want dit is inderdaad... jullie noemen hem allemaal... Jullie noemen hem allemaal Eddie. Hij heet officieel Edward van Kempen en hij is studentenfotograaf. De volgende is ook een lokale beroemdheid. Wie is deze man?
Nou, ik zie heel veel vraagtekens. Dat is het natuurlijk niet. Prins Carnaval is het ook niet. Staat daar nou voorzitter Canarie-stichting? Of... Dat is ook Carnavalstichting. Nee, dat is hem ook niet. Het is inderdaad Marcel Mingels, de rijinstructeur. Hou ze even omhoog. Anders krijgen jullie natuurlijk geen punten. Wie is de volgende meneer? Zeg, jullie kunnen het anders gewoon ook wel op de bordjes gaan schrijven. Gert Leers! Echt waar? Gert Leers? Nee. Nee, ik wist het echt niet. Maar ik heb ook mijn bril niet op, dus ik kan niet zo goed zien. Oh, dat zal het zijn. Ja, Ja, dat zal het zijn. Dat lijkt me. Nee, het is inderdaad bondscoach Bert van Marwijk. En dan zijn wij aangekomen bij de laatste vraag. Dames en heren, geef ze nog even een goed applaus. Zweep de kandidaten nog even op. Het wordt voor sommigen een moeilijke wedstrijd. TSG heeft nog maar 3 sterren. Nexus heeft er nog maar 2. Dus dat wordt spannend. Dus deze laatste vraag is zeker voor jullie erg belangrijk. Wie is, en dit is de enige mevrouw in onze lijst. Mijn vraag is, wie is deze mevrouw? Juist. Het correcte antwoord is natuurlijk Beppie Kraft. Wie kent haar niet? Ze gaat binnenkort hopelijk Ahoy vol spelen. Vraagtekens die helpen ons niet. Anita, daar wil ik misschien nog even weten of daar nog een redenering achter zat. Dat is een typisch Maastrichtse naam, toch? Of niet? Ja, zeker. Zeker. We hebben twee afvallers op dit moment. Nou, heb ik het goed gezien? Hebben we 2 duidelijke afvallers? Ja, je hebt het helemaal goed gezien. Ja, dat klopt. TSG en Nexus moeten helaas naar huis. Want die hebben allemaal maar... 3 punten. Ah. Nou, jullie mogen al even gaan staan. We zullen nog heel even... Geef ze dan nog 1 keer een denderend applaus, dames en heren. Ja. Dankjewel. Ondertussen dat de heren bijkomen van de schrik en de rest van de kandidaten even een drankje gaan doen, gaan wij even eruit voor de reclame en wij zijn zo bij je terug.